Students from Cardiffium. What a lovely crowd. Wonderful you're all here. Here in front there's a lot of room, and up there there's coziness, of course, and a lot of drinks and things to eat. I would like to have 5 minutes of your time to introduce the building to you. My name is Lucas Asselbeers, and I wish you a wonderful... Much louder. Is this better? A bit better? Okay, much louder. Thank you for the feedback. This is a very good audience participation. And when we talk about audience participation, I would like to know who is here for the very first time on a New Year reception. Yeah, there's a lot of you, so that's a very good spot to start this. Okay. Thank you very much. I'd like to start with a presentation of what we are building here. My name is Lucas Asselbergs. I'm head of Studium Generale, and I was one of the many people involved in the whole process of building and using this new spot on the campus. But let's turn to 2012. The same room, it looks like this. This is a picture from the room from Veronique Marx, and it looked like this. All the electrical equipment was gone, and every inhabitant of the building was gone, so there was no function of the building. And then the real estate management department came up with a bold and revolutionary plan to sell the whole building and to hire the first four floors. And this is minus two, and it goes up to one, and all those floors are used by various groups, and it was also a transition from inhabiting or having a room to a situation where you hire, where you use it, and you are open to cross-fertilize with other groups within the university or even without the university. So this is very much an invitation for all of you to make very much use of this wonderful building, this wonderful piece of of room here on the campus. And we have a flat here with hundreds of TUE students and international students who will also make use a lot of this room. So we're looking forward to a collaboration with Camelot, who owns the building, and all the parties involved from the TUE. This is what was this building also. This was the TUE Odyssey in 2011, and that also marked the cultural influence that is to be sensed here in this building. So that was also a very early sign that there should be a lot of culture in this room. Let's go to the list of inhabitants and users. There are many of them. Most of them are associated with cultural associations, but we have also career associations. We have Corijn, we have UFlex, and many more. And as you can see, it was also a process of leaving home, because we thought this should be a bunker 2.0, but in fact it should be something else than a bunker 2.0. And that goes for the people of the bunker, the cultural associations, but also for Studium Generale. Studium Generale had the Gaslab as their stage, and it was a place for wonderful programs, and we had to find a new room here in this building. And that also involved a lot of discussions about how the rooms should be divided and what the functionality should be, and it took us 2 years to come with a good plan of use, and we are still in the process of making good appointments with that. And here you see a cross-section of this whole building. It encompasses four floors from minus two up to one. And if you are here in my position, you can all see all those floors. And my invitation would be to visit all those places this afternoon. So when the talking is done, and that's within a quarter of an hour, you have a drink, but you can also go around and to see what all the rooms are like, and there are people who can give an explanation about the room. It's wonderful to see what is possible, and in many cases you are able to hire the room for yourself or for your colleagues as well. So let's look at the DNA that's attached to this building, to this whole room. It should be
an experimental, adventurous, and creative room. It should be lively and spontaneous, and it should promote social contact. And most of all, it should also a place to exercise, to play your instrument, or to make photographs, or to play theater pieces, or to practice your discussing skills, and also to experience lovely theater pieces and concerts and things like that. We come to that later. Now we turn to the more fixed places that we also have in this room. We have the room of the Wervingsdagen, of course, and of Corijn Kinderplein, and also we have Integrant and Wervingsdagen and the Hubble. And we are very happy that the Hubble is realized, because it was only this holiday break that they were able to make the final things ready in the kitchen. And it's very much the face of this whole building and the first way you enter this building. And that's Hubble, that's the bar, run also by students here. And then we turn to the next place that you can visit this afternoon. There's this UFLEX. It was opened already in December. It's wonderfully furnished, and it's a lovely room to be there. And of course, we have the Spar, the supermarket, and we have our own kitchen where you can prepare your own meals. And we have, of course, classrooms. So it's a combination of many functionalities, and that makes it a lovely and lively place. Let's turn to some of the cultural activities that have taken place already here. But a crowd like this, 300, 400 people, we haven't had that, but we will have that perhaps in the near future. But we had theater pieces, we had electronic music, we had concerts, and thanks to the wonderful equipment that we were able to realize here, these concerts were very successful. And we thank the board, of course, that we were able to make these investments, because they will really pay off and they will really be well used. Besides that, we had also discussions here, the dialogues, and we had also quizzes with study associations. There are many possibilities here. We have a dance hall at the minus one floor, a music hall also at minus one floor, but many other possibilities as well to rehearse and to come together. And well, there are only a few wishes for 2018, and those wishes are a full functioning Hubble. Well, they made the first step today. I'm very happy that they were able to prepare the drinks and the food, there is also a kitchen at minus one that should be used more, but it's just a wish for the future. And I really think that this, the cross-fertilization between students, employees, and people from outside, which will turn this whole venue into a big success. And you can experience that on the 17th of March, when we have the Luna Festival here. That is in all the rooms that are available in this building. So I'm not intending to thank everyone involved in the process. So I'm not mentioning that Freek, Sabine, the chairs of the associations, Erik, Willem, Leo, Johan, Marloes, Maarten, Anne, Veronique, and many others, and of course our board deserve a lot of thanks. I would like to stop this presentation with a movie made by ASMG Quadrivium, and that really depicts the transition from the bunker 1.0 to this wonderful place, Luna. Start the video.
Okay, if you look at this, yeah, thank you very much. If you look at this, it's really a piece of cake. But in fact, it's quite some work, but really confident that we're doing our very best to make this a wonderful cross-fertilization between all sorts of activities at the TUE. I'm very happy to give the floor now to the president of our board, Jan Mengelers. A round of applause for Jan Mengelers. Thank you very much. Thank you very much, Lucas. I'm trying to get the mic right so that all the sound is right, also upstairs, if I believe. I was in a dilemma, and I think you will help me to make a choice. I have two speeches here. It's up to you which one I will present. For those who are in favor of this, raise your hand and then next one. Who's in favor of this one? And who's in favor of this one? Goddamn shit, I choose the English one. And as I am a kind of a Victor Mitz, the mindfuck of the last... om te voorkomen... dat ik beticht word van steenkolen Engels... heb ik nu toch besloten om het maar in het Nederlands te doen. Beste collega's, want zo begin je tegenwoordig. Ik had hier gewoon staan, dames en heren, maar dat kan allemaal niet meer. Dus beste collega's, beste studenten. Welkom op de nieuwjaarsreceptie van 2018. En laat me beginnen om iedereen, mede namens Frank Baijens en Jo van Ham, de andere leden van het college van bestuur, iedereen een gelukkig en een voorspoedig 2018 te wensen. We zijn hier in de plint van het gebouw Luna. En Lucas heeft er al meer dan voortreffelijk toegelicht hoe het zo tot stand gekomen is. Want de plint is eigenlijk een wonderlijke en een aantrekkelijke combinatie van studentencultuurverenigingen, van een theaterzaal, van een kinderopvang, van een grand café, van een supermarkt, van Uflex, die de verbinding met de arbeidsmarkt zo mooi faciliteert, van carrièreverenigingen. En ik ben ervan overtuigd dat de plint, en zoals jullie vandaag hier gezien hebben en het allemaal hebben mee mogen maken, is het echt een aanwinst van de faciliteiten van onze campus. Ik denk dat als wij straks de campus af hebben, hebben wij een buitengewoon mooie gelegenheden. En de plint zal daar zeker een kroon op zijn. Het is allemaal mensenwerk en ook ik wil nog een keer iedereen bedanken. De studentencultuurverenigingen, de carrièreverenigingen, studiumgeneralen, Lucas voorop en de namen die je allemaal al genoemd hebt. De dienst interne zaken en de dienst huishoudelijke huisvesting. Huisvesting bedoel ik. Och, Germ Veronique, had ik het ook bijna de huishoudelijke dienst genoemd. Ja, maar jij stak ook zojuist de hand op en liet merken dat je voor de eerste keer op de nieuwjaarsreceptie was. Of was het voor de eerste keer hier? Ik weet het eigenlijk niet meer. Dus. Helemaal zonder gekheid. Er is heel veel inspanning en ik weet hoe spannend het was. Als wij hier onze nieuwjaarsbijeenkomst zouden houden, is dan alles af? Kan het allemaal wel? Dat is allemaal gelukt. Iedereen tevreden en... Ik kan me voorstellen dat jullie van de bunker gehouden hebben en van het gaslab. Maar beste mensen, mijn hemel. Lucas, je hebt een theaterzaal, die heb je nog nooit voor je leven gehad, zo'n ding. En die cultuurverenigingen, ja, die hebben zo ongeveer alle... Van de wieg tot het graf, zo ongeveer, kun je hier verzorgd worden. Dus ik denk dat wij hier alles voor elkaar... En tussendoor doe je nog een studie. Nou, meer kun je niet... We hebben meerdere programma-onderdelen vandaag. We hebben Lucas, ik mag een woordje doen en dadelijk zullen wij nog even een kleine huldiging doen. Dus ik heb eigenlijk maar gewoon achterwege gelaten, en jullie hebben het hele filmpje al kunnen zien, om de opsomming van 2017 te doen. De worsteling die ik had met het verhaal te voor te bereiden was, mijn hemel, om nou weer te vallen in de traditionele vormen van kijk eens hoe goed we het vorig jaar gedaan hebben, kijk eens hoe mooi we het volgend jaar zullen gaan doen. Ik heb het gewoon allemaal weggelaten. We hebben prachtige overzichten gekregen van wat we afgelopen jaar gepresteerd hebben via de communicatieafdeling. De cursor heeft er heel veel moeite en inspanning al voor gedaan. Overigens, by the way, de cursor gaat met zijn nieuwe website op 18 januari live. Daarmee zullen 60 jaar papieren versie van de cursor ten einde gaan. En zullen ze alleen nog maar online only verder gaan. Dus de modernisering gaat ook op alle fronten verder. Ik laat het dus gewoon bij 2017 voor wat dit is. En ik wil jullie wel op de nieuwjaarsreceptie, dat is bijna traditie zolang ik al hier mag staan om er iets te zeggen, vraag ik weer de aandacht elk jaar opnieuw voor de mensen uit onze directe omgeving die het vorig jaar ons ontvallen zijn. Laten we nooit vergeten om ze te herdenken.
Wij hollen al zo vaak, zo hard door, dagelijks, dat we te weinig bij dat soort dingen stilstaan. En het tweede wil ik je benadrukken, dat is dat wij, Frank, Jo en ik, iedereen die zich enorm heeft ingezet voor deze universiteit en voor de mooie dingen die we in de afgelopen 2017 bereikt hebben, nogmaals hartelijk bedanken. Er wordt heel, heel hard gewerkt. Er wordt zo hard gewerkt dat we echt kunnen spreken van werkdruk, werkstress voor sommige mensen. En dat de opdrijvende werking van steeds maar meer, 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 met steeds minder, minder, minder middelen of andere zaken, is ook eigenlijk de hoofdoorzaak van die algemene werkdruk die niet alleen maar bij ons geldt, maar door de hele samenleving. En het is zo dat de werkdruk bij het personeel van de Nederlandse universiteiten op dit moment echt een zorgelijke ontwikkeling doormaakt. En dat betekent dat we daar iets aan moeten doen, met z'n allen. Dat vergt een bijdrage van iedereen. Dat is niet alleen maar, beste college, wat doen jullie eraan? Wij met z'n allen zullen daar samen aan moeten werken. En het is zo'n belangrijk thema dat ik vind dat het hoog op de agenda moet staan bij alle academische groepen, als het dat niet al was op dit moment. Vanuit de CVB zullen wij ook daar aandacht aan geven. We zullen daar in 2018 proberen iets aan te doen en ik kom daar later nog wel even op terug. In mijn kerstbrief liet ik doorschemeren, en dat vind ik ook echt omdat ik dat altijd zo voel, ook al is het dan tegenwoordig niet meer de witte kerst. Maar het is een tijd, ook wereldwijd, waarin op een of andere manier een stukje ontspanning ontstaat en rust ontstaat. En veelal heb je dat met familie of vrienden of kennissen. En dan op zulke momenten ben je ook bezig met je toekomst. En die toekomst komt plotseling heel dichtbij als je in de familiekring onder de kerstboom of bij de kerstboom of onder andere versierselen die passend zijn, de volgende vraag hoort. En meestal wordt die dan gesteld door een grootouder of door een oom of tante. En die zegt, wat wil je later worden als je groot bent? En dan moet ik zeggen, ik heb deze vraag, want in je familiekring toets je sowieso een verhaaltje als dit, hè, zo'n toespraak. Ik heb twee volwassen zonen van 33 en 36. En toen ik hun die vraag stelde, zeg van, zou je dit wel kunnen stellen? Toen zeiden zij spontaan, ja, maar dat is maar één ding zeker. Wij zullen nooit willen worden wat jij bent geworden. Dat heeft iets te maken met workaholic zijn, hoor. Verder is de verhouding buitengewoon goed. Maar wat je dan ziet, dat bij kinderen die die vraag gesteld krijgen, dus wat jonger dan de opgeschoten zonen van mij, die verwijzen dan naar een of ander spannend rolmodel. 30 jaar geleden was dat een brandweerman of vrouw, als het modern was. Een piloot of een astronaut, een dokter, een lerares of verpleegster of professor. Maar tegenwoordig zul je daar weer nieuwe namen bij horen. Die oude worden misschien nog wel genoemd. Maar je krijgt er zo ook eentje van, nou, ik wil rapper worden. Of ik wil vlogger worden. Of motion designer. Of robot engineer. Neuromarketeer, dat moest ik ook even nadenken wat dat nou weer was. Je hebt een gewone marketeer, maar als je je hersenonderzoek zo ver kunt gaan beïnvloeden dat je marketing doet via die beïnvloeding, ben je een neuromarketeer. Dus. En een dronepiloot, dat vond ik ook wel een hele mooie moderne. En een bijzonder intelligent antwoord zou ik vinden als een van die kinderen, kleinkinderen, zou zeggen, hoe moet ik dat nou weten? Want meer dan de helft van de banen in die toekomstige tijd zijn nu niet eens bekend. Dat zou ik een heel slim en een heel juiste antwoord vinden. En zou ik denken, die kleine gast moeten wij in de gaten houden. Daar kunnen we nog wat van meemaken. Hoe moeten wij nou weten hoe de wereld over 20 jaar eruit ziet? En toch moeten wij als TUW die vraag beantwoorden. Want in die tijd moeten wij, net zoals nu, nieuwe generaties opleiden tot, in academische vorm opleiden, tot ingenieur. En dat voorbereiden kost tijd, kost geld en is niet zomaar in een handomdraai gedaan. Dus daarom moeten wij er nu mee bezig zijn. En ik schreef al in mijn kerstbrief, wat voor universiteit willen we dan worden? Hoe ziet het onderzoek en ons onderwijs eruit? Wat voor een rol hebben wij in de samenleving? Hebben we nog wel voldoende middelen om al die ambities waar te maken? Bestaan we nog wel? En dat is een geweldig indringende en ontzettende spannende vraag om daar iets zinnigs over te zeggen. En eerlijkheid gebiedt mij, ik had een heel betoog. Ik had echt een heel betoog al klaar. Ik bedoel, jullie kennen mij. Het mag een beetje langer zijn, het mag een klein beetje breedsprakiger zijn. Frank, dan moet je niet zo begrijpend glimlachen, maar het is wel waar. En ik heb dat weggelaten. En toen moest ik denken aan een Duits spreekwoord. En dat zegt, in die kürze liegt die würze. Dat is wel heel aardig, want toen moest ik aan mijn vader denken, die mij ook altijd van enige breedsprakigheid betichtte. En die gaf mij ooit het voorbeeld van die in der kürze liegt die würze, dus in de beknoptheid. Zegt, er is een heel mooi gedicht van Schiller.
Schiller, Duitse dichter naast Goethe. En die heeft ooit Das Lied von der Glocke geschreven. Ik denk niet dat er... Is er überhaupt iemand die Das Lied von der Glocke kent? Ja, Frank, jongen, we hebben nog wel heel veel te doen, moet ik nou van je idee. Maar dat is een gedicht van 23 strofen. Dat kent meer dan 400 versregels. En daar wordt in beschreven hoe een mooie bronzen klok ambachtelijk gemaakt wordt. Kun je je voorstellen, een gat in de grond, bekisting bouwen, het brons smelten, de goede giettemperatuur zien te bereiken, het gieten, dan het voorzichtig laten afkoelen, behoedzaam ontmantelen van de bekisting en als de klok dan eenmaal gereed is, die ultieme klank. Dat had hij in 23 strofen beschreven. Nou, ik had de toekomst van de universiteit in 2030 ook ongeveer zo beschreven. Maar mijn vader, zaliger, die zei toen er is een echte gewone ultrakorte versie, Jan. En die heet als volgt. Lochende erde, bronzen erin, glokken fertig, bim bam bim. En daar laat ik het nu ook maar even bij. Want ik denk dat wij over de strategie van 2030 nog heel veel de komende half jaar zullen spreken met elkaar. Nog heel veel zullen opschrijven. Dus als ik nu een tipje van de sluier zou oplichten, zou dat toch wel meer mijn mening zijn dan het collectief van ons denken. En dat mag ik natuurlijk niet. Als voorzitter mag ik wel een eigen mening hebben, maar die mag je nooit uiten, dat weten jullie. En dus zou ik me nu ook willen beperken tot te zeggen dat wij in 2030 zijn een excellente, gespecialiseerde universiteit van science and technology met een gebalanceerd profiel. Dat zou mijn samenvatting zijn. Op een overzichtelijke campus, goed verbonden met de omgeving, met een menselijke maat en een groot gemeenschapsgevoel. Eigenlijk net als thuis. Maar wat ook hun karakteristiek is, een open stijl, persoonlijk karakter, geborgen en hartelijk met een Brabantse nestwarmte, maar tevens met een hoge prestatiestandaard in een internationaal netwerk en met een hechte universiteitsgemeenschap. Met ruimte voor diversiteit en humor, verschil en eigenheid. Een universiteit waar je graag je dochter of zoon, je kleindochter of kleinzoon in 2030 zou willen laten studeren. Dat zou mijn samenvatting zijn. En de rest hoort u wel meer in dit theater, zeggen we dan, in de toekomst. Zijn we dan in 2018, dus het volgend jaar of dit jaar, alleen maar bezig met die strategie? Nee, natuurlijk niet. Er gebeurt nog heel veel meer. We gaan proberen de autonomie van de medewerkers te vergroten, met name die van de wetenschappelijke staf. Reduceren van regeldruk is echt een opdracht als we dat met die werkdruk proberen te combineren. Wij zullen ook in 2018 echt de stappen gaan nemen om die groeiende instroom te beperken. Jullie weten, we gaan 4 numerificatie aanvragen. En we zullen zien wat 1 mei aan de nieuwe inschrijvingen gaat opleveren, of het daarbij blijft. Ik zal maar eens afwachten wat dat dan precies gaat worden. Want wij willen een overzichtelijke universiteit houden. We willen ook die druk vanuit die studentengroei zien te beperken. We zullen ook steeds meer onderwijsondersteuning in gaan zetten in teaching assistants en daar ook substantieel geld voor maken. We gaan ondersteuning al bieden bij het aanvragen van die onderzoeksvoorstellen, want de aanvraagdruk bij wetenschappers is wel heel hoog. Kortom, wij gaan proberen met geld, met begrip, met inspanning die werkdruk ook weer wat te verlichten. Daarnaast zal het primaire proces in 2018 nog meer en nog beter proberen geondersteund te worden door onze diensten. Ik denk dat je altijd maar oog kunt hebben voor het primaire proces van onderwijs en onderzoek en kijken hoe je daar met z'n allen elke dag het maximale voor kunt doen. Dan, voor diegenen die het niet weten, maar dat is voor de universiteit wel heel belangrijk, in 2019, dus in 2018 moeten we daarmee verder, moeten we weer de NVA-instellingstoets doen. Dus dan krijgen we weer ons rapportcijfer over wat instellingen het allemaal goed doen. We zullen Innovation Space als gebouw officieel in Matrix gebouw openen. Met veel heugelijke, trompetgeschal. En nog meer trompetgeschal bij het hoofdgebouw Atlas. Dat gaan we betrekken, daar gaan we inwonen. En dan gaan we voor het einde van het jaar openen. Niet waar, meneer Van Am? Nou ja, we hebben aan Jo gezegd, dat is maar 1 ding, jongen. Dat gebouw zul jij openen. En de rest zijn we, Frank en ik, slechts vlakvulling, toch? Maar Atlas wordt echt een ding. We zullen het personeelsbeleid internationaal aantrekkelijker moeten maken door een modernere vorm van die manier waarin jonge mensen hun kansen kunnen krijgen en ook sneller en beter kunnen doorgroeien op die academische ladder. Wij zullen partneren met de Universiteit Utrecht en met Wageningen. Dat zullen we meer uitbouwen.
En de vier Eurotech-universiteiten, ik denk dat als ik veel mensen zou vragen, weten jullie welke dat zijn en wat betekent dat? Nou, daar hebben we dan iets te doen, want we gaan de samenwerking met Lausanne, München, Kopenhagen en onszelf echt intensiveren volgend jaar en uitbreiden. Dan ligt het aan ons. Frank zegt altijd, Jan, jij moet zorgen dat het geld binnenkomt, dan kan ik het uitgeven. En zo zijn onze rollen gewoon verdeeld in het college, zo eenvoudig is het. Maar dat betekent dat wij onze financiële armslag moeten vergroten. En ik hoop dat we ooit volgend jaar de eerste successen van dat fundraising development kunnen waarmaken. En last but not least, daar sluit ik mee af, hoop ik dat wij veel wetenschappelijke erkenningen mogen hebben. Net zoals dit jaar, de 7 Vidis waren ongelooflijk mooi. De Nagoya Gold Medal van Bert Meijer waren van dit soort, en daar ben ik er vele mensen doe ik tekort om hun achievements, hun bereikte erkenningen te vergeten. Maar ik hoop dat we volgend jaar weer net zoveel zullen hebben. Dus, die echte mooie 23 strofen tellende poëzie van mij rondom de TU 2030, die hebt u nog te goed. Ik wens jullie daarom allemaal, nogmaals, een heel goed, gezond en gelukkig 2018. Dank je. En toen waren wij nog niet klaar, want ik had gezegd dat wij nog een extra programma-onderdeel hebben. Frank en Jo, jullie zijn voorbereid doordat ik tegen jullie net influisterde. Jullie moeten ook mee naar voren komen. Dus. Nee, wij wilden hier even op deze plek het Solar Team Eindhoven noemen ze zich altijd nog steeds. Ik wil altijd hebben gewoon dat ze zichzelf het TUW Solar Team noemen. Maar ja, die jongelui hebben ook een eigen wil. Het Solar Team Eindhoven, nu met Stella V, die wilden wij hier naar voren roepen. Ik weet niet of ze aanwezig zijn. Ik weet niet in welke aantallen ze aanwezig zijn. Ik hoop dat Wout er is. Ik hoop dat Beatrix er is. Groepeer je hier een klein beetje aan het front. Geniet van het applaus. Dag Wout, goed je te zien. Dames en heren, we hebben vele studententeams. Dit studententeam heeft weer de aandacht gekregen. Ik hou mij altijd een klein beetje met hun bezig. Dat is altijd een beetje biechtvaderlijk. Dat is zoiets als een wollen trui. Het voelt warm aan, maar het prikt. En dat zijn mijn adviezen altijd. Ik moet jullie heel eerlijk zeggen, dus daarom heb ik Jo en Frank ook gevraagd. Jo, die toch wel altijd de financiële van al die studententeams. En Frank, die eigenlijk van studie en studenten is. Dus die gaan dadelijk nog iets zeggen. Ik moet eerlijkheidshalve zeggen, ik ben wederom apentrots op jullie. Het is ongelooflijk. Ik heb er in het begin een hard hoofd in gehad. Je weet het een beetje, want ik denk derde keer winnen. Dit team, zijn ze wel scherp genoeg? Hebben ze wel dit? En dan moet ik je eerlijkheidshalve zeggen, toen ik jullie... Want ik heb jullie natuurlijk gevolgd, zoals anderen dat deden. Ik geloof de tweede dag lagen jullie al zo zeker en zo goed voor en zo degelijk. Ik denk, potverdorie nog en toe. Met twee vingers in de neus gaan die gewoon die hele race winnen. Godzijdank brak er toen nog iets af. Ja, een dag voor het einde breekt de hele stuurkolom af. Ik denk, zo, dit is ook goed geëngineerd. We kunnen nog wel wat leren. Maar dat hebben jullie allemaal weer voortreffelijk gemeesterd. Dus ik ga even de hulde aan Frank en Jo laten, om hun te laten vertellen wat geweldig het is, waarom we jullie een klein beetje als rolmodel gebruiken. Frank? Nou, het was geweldig om te zien. Je hebt van mij ook een hoofdprijs gewonnen. Ik heb nog een dochter van 9. En dankzij jullie kijkt ze nu naar het NWS Journaal. Dus het is geweldig om dat mee te maken te hebben. Ik hoop dat jullie daar een ongelooflijk mooie ervaring van gehad hebben. Wanneer is je eigenlijk nou precies teruggekomen? Heel verschillend. Heel verschillend. Sommigen zijn ook nog niet terug, die zijn in het buitenland. Dus. Oké, geweldig. Nee, ik heb het echt als een enorme prestatie ervaren. Zoals Jan net al zei, op een aantal vlakken gebruiken we jullie, maar met jullie alle studententeams tegelijkertijd, eigenlijk als voorbeeld voor datgene wat we graag in de toekomst met studenten zouden willen bereiken. Het feit dat jullie in staat zijn om in een jaar tijd een ongelooflijke prestatie neer te zetten door 24 uur per dag, 7 dagen in de week bij elkaar te gaan zitten en het probleem gewoon echt te kraken, dat is een ongelooflijk vermogen. En dat vermogen zouden we graag bij veel meer studenten zien te ontwikkelen. Dat is een van de gedachten achter de Innovation Space. Dus jullie wat dat betreft, en ik denk dat jullie als Solar Team ooit daarmee begonnen zijn,
een soort rolmodel zijn voor het soort onderwijs dat we de toekomst meer willen gaan geven. Dus daar wil ik jullie eigenlijk enorm voor bedanken. En natuurlijk van harte feliciteren met het geweldige succes dat jullie nu behaald hebben. Ja. Nou ja, Jan twijfelde of dit ging lukken, de derde keer. Nou, ik had daar een rotsvast geloof in dat ze dat gingen halen. We hebben eigenlijk maar één keer getwijfeld aan Stella. Dat was toen het eerste team begon. Dat kwam bij het toenmalig college van bestuur. Daar zaten mijn collega's nog niet bij. Maar ook de secretaris, Harry Roemen, die had eigenlijk al beloofd dat ze mochten gaan. Maar toen hadden wij als college van bestuur gezegd, dat gaat niet gebeuren. Want Delft verslaan en Twente verslaan met de snelste eenpersoonsauto, dat gaat niet lukken. Dus wij verboden dat aan dat toenmalig team. Toen hebben we gezegd, kom terug met een nieuw idee. En dat hebben jullie gedaan. Dat team kwam terug met een gezinsauto van 4 personen. En jullie hebben de grens weer verlegd naar een geweldige auto voor 5 personen. En kijk allemaal naar deze foto. Delft en Twente zie je erachterin. Onmogelijke dingen. Dat zijn onze vrienden in Delft en onze natuurlijke vijanden in Australië. Maar dit is de gezinsauto voor 5 personen. Hulde voor dit team. Hartstikke bedankt wat jullie voor de TU betekenen. En wij zijn heel lang op het NOS-journaal gedaan. En ik zou een groot applaus voor dit team willen. Dames en heren, Stella V. Jo, ik ruil voor de microfoon. Iets waarvan ik weet dat jij ontzettend graag dat ding nu open zou willen maken. Oh, hij gaat het doen. Hij gaat het doen. Ja, daarom, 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 daarom. Nee, ik zal jullie vertellen waarom. Hè. Dit wordt jullie aangeboden, vrienden. Nee, pak maar de een van de dames. Nee, hij is zeer kostbaar. Wout zei, hij is veel te duur en we mochten het niet openmaken. Dus ja. Nee. Ja. Wil jij nog iets zeggen? Super bedankt natuurlijk voor de lofwoorden. En ja, zonder jullie steun hadden wij het natuurlijk niet gekund. Ieder jaar is het wel heel fijn dat wij als team weer vertrouwen krijgen. Helaas kon niet iedereen vanavond aanwezig zijn. Maar ja, het is ook goed, heel goed om te horen dat jullie ons blijven steunen. En zonder jullie hadden wij natuurlijk ook deze prestatie niet neer kunnen zetten. Dus ik wil graag even een applausje voor iedereen binnen de TU die ons heeft geholpen om deze mooie prestatie neer te zetten. Dankjewel. Beste collega's, vrienden en studenten, volgens mij is het tijd voor de borrel. Dank. Ja, ik heb jullie een nieuwjaar, hè?